camping in Rutger. Gisteren stromende regen aangekomen. En het is vanmorgen gelukkig een beetje droog. Wel klam. Alles is nat, hè. Maar we gaan onderweg wel ergens kijken of we de boel kunnen laten drogen. Gisteren weer iets meer dan 100 kilometer gefietst. Maar het moeten er vandaag 130, 135 worden. Tenminste, dat is de bedoeling. Zo. Plaatsje Raren. Hier ben ik ooit eens een keer de Venwaan opgereden. Volgens mij voor de eerste keer dat ik hier kwam. Dit is nu de vierde keer zo'n beetje. Er zat nog een partij oude meuk. Motorwagen. Een rangeerlokje. Het leuke is, af en toe hebben ze hier ook nog gewoon de originele, nou ja, originele, de oude seinpalen staan. Ik vind het wel weer grappig dat ze dat laten staan langs het fietspad. Spoorlijntjes al jaren opgeheven. Morgen.
Aldi die ik tegenkwam. Prima winkel. In 30 meter had ik alles wat ik nodig had. Eten voor vanavond. Een paar broodjes. Hoi. Een paar broodjes en nog wat lekkers. Gummiberen voor onderweg. Daar heb ik in ieder geval geen last meer van de honger, klopt. Even kijken, grote snelweg. Ik moet nu... Aken nog door. En dan nog een kilometer of 100 verder. Hè. Dus ja, het wordt nog wel een stukje. Maar het eerste stuk, de eerste 28 kilometer... Ja, die zijn nagenoeg vlak geweest. En dat rolt redelijk snel door. Ik heb denk ik een gemiddelde van 3,24 kilometer per uur. Dus ja, dat gaat weer helemaal uitstekend. Hè? Helemaal uit. Er staat een stevige westenwind. Ik heb hem precies op de zijkant. Dus het wordt af en toe een beetje harken, denk ik. Grappig is, net buiten Aken is het meteen landelijk. Voorlopig is het licht bewolkt en zonnig. Heerlijk weer. Temperatuur is 18 graden. Dus dat kan ook. Stad Erkelens. Ja, af en toe laat je wel eens een boer natuurlijk. Daar kom je niet onderuit. Het lijf is aan het werk. Molen van Erkelens. Zo, inmiddels al 82 kilometer erop zitten. En dat betekent dus dat ik er nog zo'n 55 te gaan heb. Ah, dat moet lukken daar. Ik heb eigenlijk best wel redelijk veel wind mee gehad. Dus dat... Step tevreden.
Mönchengladbach. Ik ben die Garmin wel heel dankbaar. Je fietst gewoon overal zo tussendoor. En laat precies de weg zien. Geweldig. Goed, hè? Geweldig zo'n apparaat. Zo, even pauze houden. Thank you.